Het weer geeft kleur aan het leven. Breda Nu. Je weet het meteen. Oh, sorry. Ja, ik had jullie helemaal niet gezien, want ik ben namelijk echt heerlijk aan het genieten van het lekkere weer. Ik voel die lentekriebels al wel. Ik weet niet hoe het met jullie zit. Hey, weet je wat? Ik ga gewoon eens aan de Bredana vragen of zij de lentekriebels al voelen door dit heerlijke weer. Nou meneer, u heeft het waarschijnlijk al gemerkt. Het is weer lekker weer aan het worden. En ik ben eigenlijk wel benieuwd, krijgt u door dit weer ook al last van de lentekriebels? Nou, geen echte lentekriebels, maar ik ben wel van plan om vanmiddag in het bos te gaan wandelen. Ja, want ik ben jarig vandaag. U bent jarig vandaag, van harte gefeliciteerd. Dank u wel, dus vandaar. En heeft u nog wat leuks op de planning staan verder? Jawel, uit eten met mijn kinderen en de kleinkinderen natuurlijk. Hè. Dus en verder genieten van het mooie weer. Hè. Hè, nou kan het, over een maand is het misschien nog weer volop winter, je weet dat natuurlijk niet. Vandaag zijn wij speciaal naar hier gekomen, ook omdat het zonnetje scheen. We dachten Breda, gezellig. En ja, je voelt dat iedereen is ook gezellig, leuk en ideaal. Heeft u ook bepaalde dingen wat het met u doet, die lentekriebels? Heeft u bepaalde leuke plannen die u onderneemt? Nou ja, net als vandaag. We komen zelf dan uit de Ridderkerk. En dus hebben we dit om een dagje naar Breda gezet. Een dagje Breda, inderdaad. Ja, soms ga ik met mooi weer wel op het terrasje zitten. Dat vind ik ook wel heel fijn. En wat voor dingen onderneemt u dan met die lentekriebels? Doet het iets met u? Nou, dat ligt aan de tuin bij ons. Dus dat moet dan onderhouden worden. Dus dat is gras maaien, knippen en van alles. Dat is recreëren in de zon. Lekker op het terras zitten. Ja, en soms moet ik dan van de vrouw de markt op en dan kaas gaan halen. Je komt wat meer buiten. Je gaat het terrasje doen. Je komt met vrienden meer. Je gaat met vrienden meer weg. Dus zo'n dingen, ja. Dat is toch eigenlijk helemaal niet erg, hè? Ja, ik hou niet van winkelen. Nee, dat kan ik me voorstellen. Maar het weer maakt het dan toch wel een stukje beter. Het weer geeft kleur aan het leven. Hè? Zonder meer, hè? Als de zon schijnt altijd, ja. En wat doet het dan met u? Gaat u dan dingen ondernemen? Heeft u dan bepaalde plannen die u altijd uitvoert? Nee, je krijgt gewoon meer energie. Dus als je de winter achter je hebt gelaten, dan krijg je energie om allerlei dingen te doen. In je tuin of in je huis. Of je gaat er lekker op uit of je pakt een terrasje. Breda Nu. Je weet het meteen.